Want de schijnheilige gezichten, die gereformeerde hoofden in de kerk. Echt, daar zitten we niet op te wachten. Vanwege tegenvallende kijkcijfers heeft RTL besloten om per direct te stoppen met het tv-programma RTL Late Night met Twan Huis. Wie of wat zie jij het liefst per direct uit je leven verdwijnen? Zo, die is moeilijk, man. Dat is een goede vraag, man. Ik zou het zo 1, 2, 3 niet weten. Ja, de politiek. Alleen mijn exen mogen weg, hoor. Al je exen? Tuurlijk, allemaal. Wegwezen. Heb je er zoveel dan? Ja, ik heb er wel een aantal. Shit. Ik weet twee personen die ik wel zou willen afschaffen. Dat zijn Wilders en Baudet. Wie of wat zie jij graag per direct uit je leven verdwijnen? Wespen. Ja, wespen, insecten. Alle mannen. Want dan blijven er meer meisjes voor mij over. Ik denk wel sommige zangers, denk ik. Of rappers, die het een beetje... Fabiola. Dat. Fabiola, ja. Dat is een rapster. Die willen we laten verdwijnen. En waarom dan? Die is een beetje... Ja, ze kan niet rappen. Dus het is een beetje vervelend. Hey, Reus. Hey, wie moet er snel uit ons leven verdwijnen? Snel uit je leven? Ja, uit ons leven. Uit jouw leven. Nou, weer weinig mensen, hoor. Weinig mensen? Jij zeker niet. Ik niet, hè? Nee. Kom maar. Jij zeker niet. Bedankt, hè. Alle oorlogen en misstanden in de wereld zou ik graag zien verdwijnen. Maar voor de rest denk ik dat alles mag, de rest mag blijven. Ik denk dat ik zelf wil verdwijnen, man. Waar naartoe dan? Ja, maakt niet uit. Als het maar weg is van hier. Zit je niet lekker in je vel, dan? Jawel. Sowieso. Maar Nederland, je moet alleen maar betalen. Je weet toch? Wie of wat zou u per direct willen laten verdwijnen? Ja, Nederland zingt op zaterdagavond, 6:45. Dat is ook een kutprogramma. Met de schijnheilige gezichten, die gereformeerde hoofden in de kerk. Echt, dat zitten we niet op te wachten. En die Gert-Jan Segers, die moet ook weg. Maar die wil, weet je wat hij wil doen? Die wil reclame op de alcohol gaan verbieden. Zelf heeft hij nog nooit een glas bier gedronken. Ja, dan ben ik mooi de pineut straks. Nou, dat wou ik even zeggen. Dankjewel.